Maar ik weet wie Jezus is. En ik leer hem steeds meer en meer kennen. Hij heeft mij hersteld van binnenuit. Hij heeft mij vernieuwd. Ik heb aanraking van Gods geest mogen ervaren. Waardoor ik ervaring heb gehad dat er blokkades in mijn leven zijn opgeruimd. Blokkades die mij uiteindelijk toegebracht hadden dat ik in een burn-out terecht kwam. En God heeft dat ook voor u en wil dat voor u doen. Maar soms komen we niet in dit leven. Soms komen we niet in dat, is het moeilijk voor ons om in dat geloof te wandelen. Zoals Hans ook een keer zei, dat hij zei van ja, maar de Heer wil ons eigenlijk naar een ander niveau met hem brengen. Ja. Ja. Hij wil ons, daarom zegt Paulus ook, van strek u uit naar meer van hem. Vergeet hetgeen achter mij ligt, zegt Paulus in de Colossensebrief of Filippensebrief. Strek ik me uit naar hetgeen wat voor me ligt. Amen. Maar we kunnen soms ook blijven hangen in het verleden. We kunnen blijven hangen in onze negativiteit. We blijven hangen in de omstandigheden. Maar omstandigheden zeggen niet de volledige waarheid. Want God is groter dan elke omstandigheid. En die omstandigheden leren ons ook weer om afhankelijk van hem te zijn. Overwinnend geloof is verankerd in het woord van God. Overwinnend geloof. En het woord van God kijkt verder dan omstandigheden. En houdt de belofte voor ogen die God ons gegeven heeft. Het is Jezus Christus zelf die de overwinning heeft gegeven. Romeinen 8 zegt zelf, vers 37, maar in dit alles zijn we meer dan overwinnaars. U en ik zijn meer dan overwinnaars. Gelooft u dat? We zijn meer dan overwinnaars. En hij zegt in Johannes 16, dat is ook zo mooi. Dit heb ik tot u gesproken. Dat is nog een andere brief van Johannes. Dit heb ik tot u gesproken, omdat gij in mij vrede hebt. In de wereld lijdt gij verdrukking. Maar houd goede moed, zegt hij dan. Ik heb de wereld overwonnen. Hij is al overwonnen, zegt hij. Ik heb de wereld overwonnen. Aan het kruis. En door zijn opstanding heeft hij de wereld overwonnen. En hij wil dat we daarin gaan wandelen. Hij wil en verlangt, want dan zal zien en zichtbaar worden hoe groot God zelf is. Amen. Als we op die manier met hem wandelen. Kunnen we het uit onszelf? Nee, dat kan ik niet aan mezelf. Want dan word ik mensenwerk. Het heeft te maken met de volledige overgave aan zijn wil. Het heeft te maken met het volledige te zeggen, Heer, oké, hier is mijn leven. En gebruik het maar tot eer en glorie van uw naam. Hier ben ik. En soms vraagt dat gebrokenheid. Soms vraagt dat gebrokenheid. Zijn we bereid gebroken te zijn voor God? Om te leven in dat leven wat hij ons uiteindelijk gegeven heeft. Waardoor we ook getuigen kunnen zijn. Maar er is zoveel nood, zoveel verwonding in het leven van mensen. Er is zoveel ellende, ook in het christenleven. En natuurlijk, Jezus zegt ook zelf, we gaan door verdrukking, we gaan door moeite. Maar hij wil juist dat we daarin staande blijven. Maar we kunnen alleen staande blijven wanneer we ons leven aan hem toevertrouwen. Overwinnend geloof verwacht altijd het onmogelijke. En bij Jezus is alles mogelijk. Amen. Bij Jezus is alles mogelijk. Van de week was ik, in mijn stille tijd zat ik te lezen het verhaal van Hanna. En ik zag een prachtig mooi verhaal eigenlijk. Is er goed naar kijken, het verhaal van Hanna. Hanna zat in een gezinssituatie dat zij geen kinderen kon krijgen. En de slavin van Elkana had wel kinderen. En de slavin die pestte haar dan mee. Die maakte haar dan het leven moeilijk. En op een gegeven moment ging ze weer naar Silo toe om te aanbidden en om offers te brengen. En Hanna ging bidden. In de tempel. En die bad voor een zoon. En had de Heer beloofd, en als u mijn zoon geeft, zal ik hem ook aan u teruggeven.
Kun je nagaan. Dan denk ik, wauw, nu ben ik geen vrouw. Maar als je nou een moederhart hebt. Ik kan me een beetje voorstellen van mijn eigen vrouw. Je krijgt een kind, je krijgt heel lang geen kinderen krijgen. En dan krijg je er een. En dat hij gespeend was. En blijkbaar misschien zelf kon lopen. Want ze moest natuurlijk helemaal naar silo. Geef ze hem weg aan de Heer. Wauw. Dat is overgave, dat is loslaten. Ja, maar is toch niet menselijk, zeggen we dan vaak. Nee, dat klopt. Dat is Gods geest in ons die dat bewerkt. Ja. Dat is de geest van God die dat in ons, uit ons eigen lichaam, uit ons eigen vlees, uit ons eigen denken, kunnen dat niet. Maar zij doet dat. En zie hoe God Samuel gebruikt op wonderbaarlijke manier. Dat verhaal heeft me zo geraakt. Ik denk, wauw. Wat een stap van geloof heeft die vrouw gezet om de Heer te beloven. Heer, als u mij een zoon geeft. En daarna heeft ze meerdere kinderen gekregen. Prijs God. Dat is God dan ook. Dat is God dan ook. Dan verhoort God gebeden. En weet u, God verhoort gebeden. Ik ervaar het in mijn eigen leven. Steeds meer en meer. Dat de Heer deur aan het openen is. De Heer heeft mij geroepen om evangelist te zijn, het land in te gaan. En de Heer is deur aan het openen. En ik ga het land in. En het is zo bijzonder mooi. Het is elke keer weer een eer en een enorm mooi vooruitzicht om te mogen doen. En de Heer voorziet. Mijn vrouw heeft vorig jaar ontslag gekregen in augustus. Ze was onderwijzeres, dat weet je nog natuurlijk. Je blijft onderwijzeres. Je bent onderwijzeres, je blijft een onderwijzeres. Volgens mij. Maar ze kreeg ontslag in augustus. Dat was ook even een moeilijke situatie. Dus, je voelt je vervelend. Ik ben niet meer bruikbaar. En zo'n gevoel krijg je natuurlijk. Dat snap ik ook wel. Ik hoor er niet meer bij. Kan ik het nog wel? Maar de Heer voorziet. Ze heeft mogen invallen in verschillende scholen weer. Ze bidden. We bidden voor ze. Heer, u gaat voorzien. We geloven het. We vertrouwen erop. En u gaat voorzien. En natuurlijk moeten we zelf ook in actie komen. Het is geloof in actie. Wel heel lang op een stoel blijven bidden. En gebed is het belangrijkste, daar begint het mee. Maar heel geloof in actie. Die is gewoon naar scholen gegaan. Gewoon scholen gaan bellen. Nou, ik wil even een gesprekje met u hebben. Misschien word ik wel invalonderwijzeres. Wil ik wel een beetje weten van school dit is. En die mensen denken, dat is mooi. Doe dat maar, kom maar. En zo heeft ze invalbeurten gekregen. Nee, je mag invallen. En we zijn vol verwachtingen. Zijn van open. Heer, oké, wat gaat u doen? Is uw hart open voor de Heer? Durf je te zeggen, Heer, oké, ik weet het niet. Maar wat gaat u doen? Wat gaat u doen? Mijn leven behoort niet tot voor mezelf. De Bijbel zegt ook, we leven niet voor onszelf. We leven voor Hem. Soms denken we, maar Heer, wat is nou uw wil hier op aarde voor mij? Nou, dat we Hem groot maken. Dat we Hem dienen. Dat we Hem laten zien in ons leven. Dat Hij geëerd wordt. Dat ergens in de Bijbel, in het Nieuwe Testament. Ja, Heer, wat is nou uw wil? Nou, dit is mijn wil, uw heiliging. Uw heiliging is mijn wil. Dat we heilig wandelen. Kunnen we dat uit onszelf? Nee. Hebben we de schild van geloof voor nodig? Op een gegeven moment, kijk, Jezus zegt, de geboden zijn, Jezus Johannes schrijft hier, de geboden zijn niet zwaar. Nee, dat klopt ook. Eigenlijk zijn die geboden niet zwaar. Het gebod om dingen niet te doen. Zijn eigenlijk niet zwaar. Omdat, als je het doet vanuit de genade van Jezus Christus, zeg je, Heer, wat u gedaan hebt voor mij is zo geweldig. Ik wil zo wandelen. Het is een keuze op een gegeven moment. Ik moet daaraan denken nu, komt er zo bij me binnen, als getrouwde man zijn. In Efeze staat, ik zei het van de week nog tegen iemand, in Efeze staat een heel eenvoudig vers eigenlijk van, is een vers dat ik niet zo graag hoorde soms, denk ik. Mannen, behandel uw vrouw als broodsvaatwerk. En dan staat er achter. Opdat uw gebeden niet belemmerd worden. Met andere woorden. Als ik niet wil dat mijn gebeden belemmerd worden. Moet ik mijn vrouw goed behandelen. Zo simpel is dat eigenlijk. Is dat gebod zwaar? Nee, eerlijk gezegd niet. Ja, nu ik aan mijn vrouw vraag of ik het goed doe. Maar dat weet ik niet. Maar we hebben het goed samen. En natuurlijk maak ik fouten. Maar er is liefde en genade om daar met elkaar over te spreken. Maar ik wil gewoon, als een keuze, mijn vrouw goed behandelen. Ik zou niet willen dat mijn gebeden daardoor belemmerd worden. Want het staat erachter. Het is een belofte eigenlijk. Maar nu we leven vanuit de genade, vanuit de liefde van Jezus Christus,
dan denk ik dat we juist steeds meer die dingen willen gaan doen die hij wil dat we doen. Dat we juist heilig willen gaan wandelen. Dus we weten wie we zijn in Jezus Christus. Dat hij ons gekocht en betaalde met zijn bloed. Wat hij gedaan heeft. Dat is onbeschrijfelijk. Dat kunnen we niet bij met ons verstand. Ik begrijp dat niet. Dat God zijn zoon geeft. Maar hij heeft het gedaan. En ik aanvaard dat. Ik geloof het. En het heeft mijn leven veranderd. En als ik kijk naar het leven van Jezus. Eerlijk gezegd. En of het kan, weet ik niet. Want het zou pas kunnen als we echt in de volheid bij hem zijn. Maar als ik kijk naar de wandel van Jezus. Toen hij op aarde wandelde, dacht ik, wauw. Eigenlijk, eerlijk gezegd, diep in mijn hart verlang ik daarnaar. En volgens mij ons allemaal. Want we willen allemaal die echtheid. We zingen net over echtheid. Jezus was echt. Ik heb jaren in de commercie gezeten. Maar er is zoveel gebakken lucht in het leven. Zoveel gebakken lucht in de commercie. Zoveel blabla verhalen. Zoveel leegte. Maar Jezus was echt. En eigenlijk verlang ik naar die echtheid. We zingen nog een liedje van, geloof ik, Ellie Rickert. Maskers af. Maar we durven onze maskers niet af te zetten. Want dan moeten we ons eigenlijk misschien wel heel kwetsbaar opstellen. Maar ik geloof dat dat juist echt is. Maar ja, het wordt vaak misbruikt en door we juist beschadigd raken. En dan raken we in een kramp. Maar daarom hebben we het schild van geloof nodig. Het schild van geloof. Waardoor we zeker weten. En die pijlen kunnen tegenhouden. Waardoor we zeker weten. Gewoon weten en kunnen zeggen, halleluja, ik ben een kind van God. En ik heb het eeuwige leven. Want dit is een getuigenis, zegt hij in vers 11. God heeft ons eeuwig leven gegeven. En dit leven is in zijn zoon. En wie de zoon heeft, heeft eeuwig leven. Amen. Amen. Waar verlangt u naar? Waar verlangt u naar? En ik wil u straks vragen om er weer op te gaan staan. Ik wil met u tijd nemen. Ik wil ook niet heel lang spreken. Ik wil met u tijd nemen voor gebed. Want de Heer wil dingen doen. Gods geest wil bewegen. Gods geest wil, weet u, u vernieuwen. Hij ziet waar u erheen gaat. Misschien heeft u wel te maken met zo'n pijl van bitterheid. Of die pijl van onreinheid. Die pijl van vertwijfeling. Misschien heeft u wel een pijl in uw leven tegen u gekregen. Op u afgevuurd gekregen. Een pijl van minderwaardigheid. Ik heb zelf jaren geworsteld met minderwaardigheid. Waardoor ik mezelf ben gaan compenseren in mijn gedrag. Door hard te werken, hard te werken. En op een gegeven moment ben ik ook al vastgelopen. En God wil dat herstellen. Want u bent niet minderwaardig. Hij is voor u aan het kruis gegaan. Niemand is minderwaardig voor God. Misschien hebt u dingen in uw opvoeding meegemaakt of juist gemist. Van de week, het is zo mooi, ik kom in een gemeente. En die gemeente is eigenlijk, hij is ontstaan. Want allemaal mensen die in de drugswereld hebben gezeten. Dat is zo wonderlijk, zo bijzonder. Sinds een jaar of 7, 8 ben ik in die gemeente in Amsterdam. En het raakt me elke keer weer de getuigenis te horen van mensen die in de drugswereld gezeten hebben, verslaafd zijn geweest, ook in alcoholisme, allerlei soorten verslavingen. Soms jarenlang. En uiteindelijk, ja, daardoor toch helemaal vastlopen, maar uiteindelijk God ontmoeten en door God veranderd worden. En van de week heb ik in onze opvang, we hebben een eigen opvang bij de kerk, voor mensen die, ze zijn al wel afgekikt, maar ze moeten nog helemaal door het proces heen. En ik heb daar woensdagmorgen het woord gesproken. Het was lekker vroeg, 's morgens om 7 uur. Ja, ze hebben daar, misschien wel goed, leuk om te vertellen, ze hebben daar een dat noemen ze dan een chapel in de opvang, zo'n kapelletje, waar ze elke morgen om 7 uur bij elkaar komen. En 2 uur lang voor een stukje het woord te delen en gebed. Met elkaar en individueel. En echt bijzondere tijd. Maar dat doen ze elke ochtend om 7 uur. En elke avond om 7 uur. Dus het doorgaan van Bijbelstudie. Deze mensen moeten leren structuur te krijgen. Maar het mooie is, ik sprak met een jongeman. Een Nederlandse jongeman.
ook jaren verslaafd geweest aan de alcohol of aan drugs. Ik zeg, maar hoe, wat is nou je achtergrond? Ja, zegt hij. Ik ben opgegroeid in een gezin waar geen liefde was. Er was altijd ruzie. En er was altijd slaan en problemen. Dus ik ben de straat op gegaan. Als tiener. Als jonge, jonge jongen. Had alleen zijn MAVO gehaald. En ja, hij was helemaal in het verkeerde pad terechtgekomen. Maar hij is nu, hij was 4 jaar nu vrij van de drugs en afgekikt. Maar hij merkte ook dat God met hem bezig was om hem helemaal klaar te maken en te vernieuwen van binnenuit, zodat hij gewoon de maatschappij weer in kan. Het is altijd ons doel om mensen weer terug te brengen in de maatschappij. En dat is, God heeft daar een plan mee. En God heeft een plan met ieder van ons. Mm-hmm. Ook met deze mensen. En wij reiken ook uit naar de schatten in de duisternis. Zoals in Jesaja dat staat. Schat in de duisternis werd gezien door onze stichter. De mensen die in de goot van de wereld leven. Hij zelf komt uit de drugswereld en hij is bevriend geweest en nog steeds ja, uiteindelijk, met Nicky Kroes, misschien wel van gehoord. Nicky Kroes is ooit een bendelid en een drugsdealer. En hij kan dat geloven. Heel lang verhaal. Maar weet u, dan zie je zoveel nood en zoveel pijn, zoveel verdriet. Opgegroeid in een gezin zonder liefde. Altijd met ruzie, pijn, slagen, alles die elkaar uitscholden. En dat hoor ik vaker. Dat hoor ik vaker. Maar God, prijs God. God is een God die dat herstelt. Amen. Waarin we leven ons overgeven aan hem. Weet u, ik zie zoveel getuigenissen, zoveel mensen die veranderd zijn. God kan dat veranderen. En God wil dat veranderen. En ik sprak met een man, een hele intelligente man, een Hollandse man. Hij was niet gelovig opgevoed. En had in allerlei landen gezeten en heeft alleen maar gewerkt en gewerkt en gewerkt. Maar is vastgelopen. Omdat hij helemaal vastliep, omdat hij ook daar ontdekte, er zijn zoveel leugens en hij had een hele belangrijke job. Maar helemaal vastgelopen, ook psychisch vastgelopen. En hij zegt, ik zit nu hier 2 maanden en ik vind het zo moeilijk. Hij zegt, ik heb altijd leiding gegeven aan bedrijven met heel veel grote groepen mensen. En nu moet ik mij onderwerpen aan de leiding hier. Ja, dat klopt. We moeten ons onderwerpen. Maar wij Nederlanders vinden het altijd moeilijk om ons te onderwerpen. Maar we willen ons onderwerpen aan Jezus Christus. En weet u, ik ben altijd ontroerd van dat soort getuigenissen. En ik ontmoet ze wekelijks in mijn gemeente. En ik hoor er heel vaak van. En ik zie zoveel mensen zo mooi veranderen. En God ze gebruikt. En ze krijgen weer een baan. Ze trouwen. En heel veel dingen gebeuren. Geweldig. En dat is wat God wil doen in mensenlevens. Daarom is hij gekomen. Daarom is hij naar het kruis gegaan. En niet alleen om ons te redden voor de eeuwigheid. We hebben eeuwig leven. Maar ook om ons leven te vernieuwen. Naar zijn gelijkenis. Naar zijn beeld. We hoeven niet te blijven zoals we exact zijn. Natuurlijk zeggen we, ja, maar God is toch zo gemaakt. Er zijn mensen die zeggen, ja, ach, zo ben ik hem eenmaal en zo moet je me maar nemen. Maar weet u, er zijn dingen in ons leven, als God wil ons karakter vormen. Naar zijn beeld, naar zijn gelijkenis. Zodat we hem kunnen weerspiegelen. En het is God verlangen dat mensen hem gaan zien in u. Dat dat mensenlevens raakt. Dat het mensenlevens verandert. Ik wil u vragen om erbij op te staan en wil ik afsluiten met een tekst. Om het te bemoedigen. Want in 2 Samuel 22, vers 3 staat: O Heere, mijn steenrots, mijn vesting en mijn bevrijder. Hij is uw bevrijder. Mijn God, de rots bij wie ik schuil. Hij is uw rots, bij u kunt u schuilen. Hij heeft u de overwinning gegeven. Mijn schild staat hier ook. Horen mijns heils. En heil heeft te maken met verlossing ook. Mijn burg, mijn toevlucht, mijn verlosser. Van geweld heb gij mij verlost, zegt hij in 2 Samuel 22, vers 3. De Heere is uw steenrots. Hij is uw vesting. Hij is uw bevrijder. Hij heeft het al gedaan. En daarom kunnen we die overwinningsleven wandelen. Johannes zegt het hier. Het overwinnend geloof in Jezus Christus. Maar neem dat schild van geloof. En neem het woord. En spreek het uit. Spreek woorden van leven over je eigen leven uit. Er worden zoveel woorden van dood uiteindelijk gesproken over mensen. Naar kinderen toe.
Maar laten we voorzichtig zijn met wat we uitspreken. Er is macht in de tong. En we kunnen mensen soms zo beschadigen door wat we zeggen. Ook naar kinderen toe zeggen, ja, maar met jou wordt het toch wat. Met jou wordt het nooit wat. Nou, dat zal niet meer gezegd worden. Ja. Dat is fijn. Maar Jezus zegt het helemaal nooit. Met jou wordt het nooit wat. Jezus die gebruikte gewoon eenvoudige vissers. Hele simpele, eenvoudige mannen die hard werken met hun lichaam. Geen opleiding, maar hij gebruikte ze. Juist gebruikte hij hun. U bent zo waardevol voor God. Gelooft u dat? Amen. Misschien ervaart u dat niet altijd. Misschien denkt u, ja, maar ja, ik ben daar niet goed in. Ik ben daar niet goed in. Weet u, God, die ziet dat en die weet dat. Maar toch kan hij u gebruiken. Hij wil hij u gebruiken. Ik zeg het nog één keer. Dit is een heel mooi vers. O Heere, mijn steenrots, mijn vesting. En mijn bevrijder. Mijn God, de rots bij wie ik schuil. Mijn schild. God is uw schild, lieve mensen. Horen mijn heils. Mijn burcht. U kunt dus schuilen bij God. Mijn toevlucht. Weet u, als u het moeilijk hebt, ga direct naar God. U kunt de hele dag met hem praten. Echt. U hoeft niet helemaal alleen op de knieën. U kunt echt de hele dag met hem praten. We mogen echt met hem praten alsof hij als het ware naast u loopt. Hij is uw toevlucht. Hij is uw verlosser. En hij verlost u van geweld. Hij verlost u van uw pijn. Hij verlost u van uw verdriet. Hij verlost u van uw moeite. Hij verlost u van uw minderwaardigheid. Hij verlost u van het feit dat u zich niet altijd schuldig voelt. Wat het kleinerend over uzelf denkt. Om het misschien fout te maken. Ik maak ook fouten, regelmatig. Elke dag. We maken allemaal fouten. Maar daarmee zijn we niet minder. God heeft het alles weggedragen aan het kruis. Hij heeft het volbracht. En ik wil wandelen in het overwinningsleven. Want hij is opgestaan. Hij is niet alleen het kruis blijven hangen. Er zijn mensen die blijven staan bij het kruis. En oh, fijn, halleluja. Ik ben gered voor de eeuwigheid. Ik heb eeuwig leven. En op een gegeven moment komen ze niet verder. Want hun leven verandert niet. Maar Jezus is ook opgestaan. Halleluja. En wij met hem. En daarom hebben we een nieuw leven ontvangen. En dat is een opstanding. En laten we tijd nemen. Tijd nemen om hier, de Heer hierin te zoeken. Zijn geest het werk te laten doen. En de geest te vragen. Dat in uw leven te raken. Als u daar zich voor openstelt. Dat in uw leven te raken. En te vernieuwen. Zodat u dat overwinnend leven ook mag gaan ontvangen. En ook mag gaan, daarin mag gaan wandelen. Ondanks uw situatie. En dat u ook die innerlijke zekerheid mag hebben. Ik heb eeuwig leven. Ik ben een kind van God. Hij heeft mij gekocht en betaald. Als u gebed wilt. Ik lees net hier. Ik had niet voorbereid. Maar in de derde brief van Johannes staat hier. Geliefde, ik bid dat het u in alles wel gaat. Amen. En gij gezond zijt. Gelijk het uw ziel wel gaat. God wil dat het onze ziel wel gaat. Als u een gebed wil, wil ik met u gaan bidden. Dan mag u naar voren komen.